Welkom allekeer. Welkom onderwijzen die gaat kwalificeren, hadden voor een kwalificatiebetekenisstoer. Jullie in de wijs. Welkom wij onderwijzen die op uitroepentje zijn. Bekende geliefd van een aan, meestal uit cultuur, sport en amusement. De DT, dat is dus een op de Graafma. Nou, dat is hier ook, hier Graafma, maar dat is gewoon iets voor jou. Zit maar binnen. Dat mijn vrienden uit Holland beginnen sissen dat ze dat Fries beter verstaan kunnen als dat ze tochten, liet het een compliment te wijzen en ik ging je dan in eerste instantie oer naar een zweetmoekend antwoord. Om er al der een argument ontalen lieken te hebben om de Friese achtste ijver te vinden. Maar eigenlijk vind ik zo'n opmerking helemaal net zo aardig om te jaren. Zo'n commentaar ontziet man het bij ons de grutskens op het hebben van een eigen weerstribbige spraak die toen net zo maar in de dialoog